Daar staat ons autootje. Wij zijn van L1, van de Limburgse televisie. Welkom. Dankjewel. Ik ben Bas. Ik ben Mirte. Hallo Mirte. Hoi. En wie is dat? Dat is Elim. Elim. Elim, ja. Mijn zoontje. Maar die is vertrokken. Ja, die is vertrokken. Die is ja, vertrokken. ja. En wij maken een programma, dat heet dus Onderweg, waarbij we à l'improviste door de Limburgse contraien rijden op zoek naar verhalen. En nu reden wij hier net langs en toen zagen wij dat grote gebouw wat hier achter ligt. Dan moet u eigenlijk bij de buurvrouw zijn. Want u bedoelt die stal, denk ik, Oh, hè? het is een stal? Het is een stal. Ja, ik dacht al, wat is het? Een Ja, kerk? het is Een een stal? stal. Het is een stal. Ja. En wat bent u van elkaar? Ja, buren. Buren? Buren. Ja. Oké. Ja. We wonen op hetzelfde erf. Ik kan even meelopen. Daar loop ik wel even om te kijken of ze er wat over wil vertellen. Oh, u bent goede buren? Ja, en Ja? ik ben haar huurder. Dus ik loop even mee. Maar het is inderdaad een fascinerend gebouw. Het is zelfs een fantastisch gebouw. Ja. Ik vind het meer, het heeft iets Spaans eigenlijk wel. Ja, ik vond het gewoon Limburgs met het prachtige mergelsteen. Door het mergel. Ja. Ja. Door Ja. de mergel. Jeu de dromer. Ja. Ja. En, Mirte, nu we je toch aan de lijn hebben. Ja. Hoe kom jij hier terecht? Nou, ik ging met mijn man de grote sprongwagen van de Randstad naar Zuid-Limburg. Hij zei al jaren tegen mij, ooit wil ik met jou in Zuid-Limburg wonen. En toen ging ik me oriënteren op een studie. En toen kwam ik eigenlijk in Maastricht terecht. Toen dacht ik, ja, dit is de plek waar we gewoon naartoe gaan. In de Randstad begrepen ze niet helemaal wat we in Zuid-Limburg moesten. Wat bezielt jullie? Wat bezielt? Eigenlijk hebben ze dat veel gezegd, ja. Nou, die bezieling hebben we nog steeds. En toen zijn we op zoek gegaan naar huizen. En toen kwamen we bij ons huis. En toen dachten we, ja, maar dat is te mooi om waar te zijn. Ja, dat was het niet. Dus het leek te mooi, maar we wonen hier met ontzettend veel plezier. Hoe lang al, Mirte? Ja, hoe lang al, hè? Volgens mij 7 jaar. Oh, toch? 6,5 of 7,5 jaar, zoiets. Oh, kijk. Ja. Ja, en inmiddels 2 kinderen hier 2. op laten groeien, ja. Ja. Dus Elim is de jongste? Ja, en Farah is de oudste, die is op school. Oké. Hoe oud is Farah? 4. 4. Ja. Mooie namen die ook wel goed bij elkaar passen, vind ik. Doet een beetje Oosters aan. Ja, dat klopt. Ja, het zijn Persische namen. We zijn allebei helemaal Nederlands, maar het zijn Persische namen. Ja. En hoe kom je bij de Perzische namen uit? Ja, mijn man is daar goed in namen bedenken. En als we een naam zoeken, dan zoeken we ook wel op betekenis. Hoewel je natuurlijk maar moet afwachten of je kind het waar gaat maken. En Farah betekent vreugde en schoonheid. En dat is ze. En Elim betekent oase. Oh. Ja. Dus eigenlijk is Elim voorbestemd om... misschien wordt hij wel heel creatief. Dat er heel veel ideeën ontspruiten aan zijn... Ja. Ja, een oase is natuurlijk een plek van leven in een plek van dorheid. En ik geloof wel dat hij dat waar gaat maken. Ja. Nu is het een plek van rust. Een oase van rust. Maar normaal gesproken is Elim wel iemand die leven in de brouwerij brengt dan? Nou, leven en vreugde, ja zeker. Ja, het is een heel lekker ventje, ja. Ja. Hoe oud is hij? 2 maanden ruim. Oh. Ja. 10 weken. Nou, volgens mij doet hij het goed, of niet? Hij doet het goed, ja. Hollandse glorie. En jouw man, die is nu aan het werk? Ja, die is aan het werk. Toevallig 1 dagje op kantoor, want hij moest daar wat dingen regelen. Meestal werkt hij thuis, maar... Wat doet hij, als ik vragen mag? Mijn man is manager in Heerlen, teammanager. Oké. En wat is uiteindelijk die studie geweest wat jij in Maastricht hebt gedaan? Ik ben verloskundige. Nu even niet, nu ben ik even moeder, maar ik ben verloskundige. Oké. Ja. Ja, ik neem aan dat je dat niet zelf gedaan hebt? Nee, ik heb wel mijn collega's in kunnen schakelen. Okay. Ja, zeker. Hoe is dat om als verloskundige dan een geboorte
uit handen te geven van je eigen kinderen? Ja, het is een beetje dubbel. Aan de ene kant is het heel prettig, want zodra er iets gebeurt weet je, oh, dit staat me te wachten. Dit zijn de volgende stappen. Dit kan ik verwachten. En dat kan heel prettig zijn, maar het is ook wel lastig om dan helemaal los te laten. Ja. En te denken, nou, we zien wel hoe het loopt. Dat is eigenlijk de beste houding om mee te bevallen. We zien wel en ik laat het op me afkomen, maar dat werkt dan niet helemaal. Is het dan, het was dus een van jouw collega's die de geboorte heeft begeleid? Nou, het is niet op de plek waar ik werk. Oké. Nee. Want dat, ja. En uiteindelijk heeft de gynaecoloog ook nog een handje mogen helpen. Of nee, de klinisch verloskundige en de gynaecoloog. Ja, dus het ziekenhuis. Het ziekenhuis. Ja. Was het in eerste instantie de bedoeling om thuis te bevallen? Ja, ik wilde echt een Welsenaar. Maar soms is de realiteit wat weerbarstiger dan de dromen die je hebt. Ja. En hoe ging dat bij Farah? Hetzelfde. Hetzelfde? Ja. Uiteindelijk ook, ook geen in het ziekenhuis? Worden. Ja. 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 Dus het zijn dan Maastrichtenaartjes? Eentje is een Maastrichtenaar en deze komt uit Heerlen. Deze komt uit Heerlen. Ja. Dus een Schenk en een Windbuul. Ja. Zeg het toch goed, of niet? Ja. Een Winkbuul. Sorry. Zo diep zit ik er nog niet in. Mijn ene gaat van Heerlen zit. Maar goed, ze groeien op als Welsdenaartjes. Ja. Als jij nou, je zult ongetwijfeld nog roots en vrienden hebben, back home, maar ja, in de regio Amsterdam. Als jij dan zegt van, ik woon in Groot-Welsden, wat zeggen ze dan? Ik zeg meestal, ik woon in Zuid-Limburg. Want Groot-Welsden, dat is... wat de naam doet vermoeden, dat klopt niet. Het is één straat. Ja. Dus zo groot is het hier niet. Nee. Als mensen in de regio houden van wandelen of fietsen, dan zouden ze het nog wel eens kunnen kennen. Of als ze houden van tuinieren en zo, dan kennen ze soms de kwekers uit het dorp. Maar voor de rest kent niemand Groot-Welsden. Nee. Er zullen ongetwijfeld ook vrienden en kennissen inmiddels hier zijn geweest. Diezelfde mensen misschien die zeiden van, wat bezielt jullie? Ja. Toen jullie die droom gingen waarmaken om in Zuid-Limburg te gaan wonen en werken. En wat zeiden ze toen ze hier eenmaal kwamen? Ja, dat begrip wordt wel groter. Hè? We zorgen ook altijd voor een goede kop koffie en een goed stuk vlaai. Kijk. En dan weet je eigenlijk wel dat... dan ga je in de tuin zitten en dan vinden mensen dat heel mooi en bijzonder. En dan begrijpen ze dat we echt liefde hebben voor deze regio. Ja. Oh, het is echt liefde geworden? Het is echt wel liefde geworden, zeker. En hoe vaak waren jullie al in Limburg geweest toen jouw man zei van, ik wil me hier definitief gaan vestigen? Ja, nou, ik ben er als kind wel eens op vakantie geweest, net als half Nederland denk ik. En mijn man die kwam hier wel eens voor zijn werk. Die werkte toen voor een leasebedrijf en die kwam hier en die vond het hier prachtig en hij vond de mentaliteit van de mensen fijn. En dat was dat hij dacht van, nou, dat wil ik ooit wel eens. En zoals we allemaal ooit wel eens wat zouden willen, hebben we daar niet heel veel mee gedaan totdat het moment kwam dat ik mijn studie uitkoos en uitkwam bij verloskunde. En dacht, ja, maar dat wil ik in Maastricht gaan studeren. En toen dacht ik, ja, hij wil hier al jaren wonen, ooit. Ik wil hier gaan studeren, we doen het. Ja. Ja. En nu staan we hier. Nu jij toch weer even je studie aanstipt en je huidige beroep. Ja. Hoe gaat dat nu in coronatijd met bevallen? Nou, lijkt me enorm lastig. Ja, nou ik ben er eventjes uit vanwege mijn zwangerschapsverlof heet dat. Dus hoe het nu vind ik heel lastig te zeggen. Ik heb er gelukkig weinig last van gehad. Maar wat hoor je van je collega's? Altijd een mondkapje op, handschoenen aan, alles desinfecteren, kortere controles, het raam open tussen elke controle. Nou, dat wordt natuurlijk ook steeds minder leuk. Dus misschien wel een keerzijde van de opwarming van de aarde dat het raam openzetten ook in oktober, november nog te doen is, maar het houdt een keer op. Dus dat soort dingen, korte controles, minder echo's. En eigenlijk maakt het dat je veel meer met een protocol aan het werk bent dan wat je hart je in zou geven. Ja, soms terwijl het eigenlijk gevoelsmatig moet het allemaal heel vrolijk en blij en om gevoel draaien. Ja, het moederschap, het vaderschap. Ja.
En soms is het natuurlijk niet vrolijk en blij, maar het is echt een vak met bezieling. Ja. En als je het dan volgens een protocol moet doen, dan is dat best verdrietig. Maar ja, je moet ook denk ik beseffen dat het ook gewoon echt niet anders is. En dat het wel moet, willen we uiteindelijk uitkomen bij een land dat er gewoon anders voor staat. Plus, natuurlijk ook dames met corona. Ja, en dan is het helemaal erg, want dan moet je van top tot teen ingepakt. En dat voelt als een belemmering om echt contact te maken met iemand. Ja. Dat voelt niet fijn. Het voelt wel veilig, maar... Wanneer ga je weer beginnen, normaal gesproken? Ik hoop dat ik medio november weer aan de slag kan, ja. En gaat dat dan met een gerust hart? Ja. Ja? Ja. Ik ben niet heel bang om ziek te worden, omdat ik gewoon een jonge, fitte vrouw ben. En ik weet gewoon dat ik wel me aan de protocollen heb te houden, hè? Aan de regels. Dus ik ben niet bang. Ook als zwangere ben ik niet bang geweest voor de gevolgen van deze pandemie. Nee. Wel oplettend, maar niet bang. Waarom draag jij je kindjes zo? Omdat dat de mooiste manier is om ze bij je te hebben? Ja, dat is voor kinderen heel prettig. Daar worden ze rustig van. En uit allerlei onderzoeken blijkt huid-op-huid contact is heel goed voor kinderen. Plus hij was wat onrustig en ik wilde wat gedaan krijgen. En dan is dit heel makkelijk om hem rustig te krijgen en eigenlijk je handen vrij te hebben. Ja. Ja. En het is gewoon een heel mooi plaatje. Het is ook heerlijk om hem lekker bij je te kunnen dragen.